Het is met Els begonnen. Ja, zeker. Ja, 24 jaar lang. Je wie een ponyfamkes om het zo maar te nemen. En uiteindelijk via de ponies en de KWPN'ers in de Friese hinders belanden. En ja, eerst op een Friese histriden. Ja, toen dachten we machinaal met mijn ouders van ja, het is ook wel mooi om eens een keer een valtje te vakken. En zo hebben we ons eerste Friese merrie gekocht. En later hebben Roelof en ik dus zelf een Fries hinder gekocht. En ja, dat weer ons Els. Ja. Ja, dus zo is het eigenlijk begonnen. Ja. Maar Roelof hier nog niks meer hinders? Roelof heeft niks meer hinders. Nee. Wij zijn van huis uit wij helemaal geen hinders. Mijn paken hier wel feest, maar daar wik ik wel bij. Vind ik hartstikke leuk. Maar hinders win buis gewoon net. Dus mijn eerste ervaring met hinders, ik vond ze sjonken en ze konden bieten en ik denk, let maar. Maar goed, ik moest natuurlijk helpen, uiteindelijk. En ja, verdienen komt oren. En ik stiet wie ik minstens fanatiek en enthousiast als de Squam-familie. Ja. Ja. Ja, want het famke vond hinders leuk, dus... Dat maakt je wat. Dat maakt je wat, ja. Hoeveel hinders heb je hem in totaal? We gaan nog een zoon. We hebben ons Els en 4 dochters van Els en 2 lietsdochters van Els. Ja. Ja. En dat is, voor de hobby is dat meer dan genoeg. Het is natuurlijk prachtige ontspanning, jong in je werk. Hè? Dat je, als je Roelof had een kantoorbaan, als je dan thuis komt, is het natuurlijk heerlijk om even stront te scheppen. Ja, gewoon lekker even wat bedeen, gaan machinaal lekker boeten wijzen en met de hinders bezig. Dus ja, prachtige hobby. Wat voor hinder is Els? Ja, een gouden merrie. En wat vol vuur. Ja, het is goud eerlijk en het is een heel lief hinder. Ja. Maar het is wel in wat een vonkje zit. Ja. Dus als er wat gebeuren moet, dan staat Els voor. Ja. En dan had ze er zin in. Ja. Een van de hoogtepunten wie bijvoorbeeld paard van het jaar. Dus Els is in 2015 paard van het jaar geworden. Dat mochten we vieren bij de Hiensterkeuring 2016. Ja, dat is gigantisch. En dan staan daar duizenden mensen steend op de tribune voor deze merrie. Ja, dat is fantastisch. Hoe oud is ze? Ze is nu dik 23. Ja. Dus het is natuurlijk geweldig dat ze hier nog altijd bij ons is. Ja. Daar genieten we van. Dus we hopen dat ze nog mooi een peri trots zet. Ja. Een van de nakomelingen is Nisse. Zeker. Ja. En Nisse doet het heel goed. Ja, geweldig natuurlijk. Ja. Goedkeurde dienst worden. Onze eerste goedkeurde dienst als fokkers. Ja, daar ben je natuurlijk beheerder trots op. En dat is fantastisch. Dat is geweldig. Maar jullie hebben Nisse zelf niet meer? Nee, we hebben geen eigenaar meer. We hebben als valtje verkocht. Dus wij hadden dat is de Tjalling de Boer is nu de eigenaar. Ja. We nemen eigenlijk alle jonge hengsten altijd even mee naar een andere locatie. Dat is natuurlijk voor het hinder, wie wij een beetje goed reageren op onze omgeving. Lauwert is wel heel wat anders als hier. Het is een hele mooie rommebaan, helemaal geen afleiding. Dus, maar toch, de jongens hebben het gevoel, de hinders weten even wat er moet gebeuren. En dan gaan we op naar Sneeuwen. Ja, spannend. Ja, ik vind het wel spannend. Jawel. Ja, natuurlijk is het spannend. Maar het hinder vlindier had hij me geweldig laten zien, toen bij aanwijzing. Heel goed voorbeen gebruiken en het achterbeen wordt ruim onder het lichaam geplaatst. Het paard wordt ook aangewezen naar de voorrijdagen. Ik vind nou ook weer, hij heeft een hele goede techniek in de voeten. Hij rent magnifiek. Hij is cool in de kop en gouden karakter. Dus ik ga er eigenlijk wel wat vanuit dat er eigenlijk hoog eigen kan gooien in Lauwert. Als je hem zou rennen joggen, jog je hem dan ook nog wat van Els? Ja, ik denk dat voorbeen, dat is juist de mem in waarom. Maar die sterke achterhouden. Ja. Het is gewoon, ze had haar beweging goed rooien. Ja. Ik zie een eegopslag. Als bij hem de box zit, zijn eegopslag, dat is crazy mem. Het is crazy mem. Ja, dat is prachtig. Hoe zit je dan op de tribune komende sneeuw? Zenuwachtig, denk ik. Wel, ja, toch wel spanning. Ja. Ik bedoel, hier is natuurlijk al goed, dus de meeste spanning er al. Ja. Maar je wil natuurlijk graag dat er snel is wat er kan. Ja.
En dat is natuurlijk altijd afwachten, als dat eruit komt. En heb je nog contact met Jalling op zo'n dag? Ja, zeker. Net dat we daar nou... dat heel intensief is, maar je vreet je wel even van wat hij ervan vond en waarschijnlijk vreet hij even wat wij ervan vonden. Dus dat contact is er dan wel. Het wordt heel spannend. Ja. Maar we hadden echt een heel proces aan. Het is de allereerste keer volle tribunes van zo'n hinder geweldig. En ben je er ook een beetje klaar voor? Jawel, ik ben er ook wel klaar voor. Jawel, ja. Ja, het is een heel heden. Ja, nee, we zijn in topconditie, maar jongen. Dus we beginnen te sporten en we beginnen te draven. Dus we zijn net kapot te krijgen nu.